Goed, de laatste dag van het SK Scootjesiel hier op een Slitsemar. Er was een koeltje, maar het was onstabiel. Ze kwamen van de meldingen van wetterhozen op het wat. Nou, en dan zetten we ze even terug naar de komende dagen. Blijft het toch wel onstabiel, maar het blijft ook warm. Joen, nog zinnen. En een temperatuur om bij de 20 graden heen. Vannacht 14 tot 17 graden, letter vannacht ruim en een zuid-zuidwestenwind die matig is, want vrij krachtig. En dan zetten we op naar morgen. Morgen met een dag maar het eerste dag voor de IFK's, eerste dag voor de Snitswieken. De zinnen er net al te volle bij. Meest bewolkt, in de maand iets wat ruim, in de midden een paar buien en misschien dan nog even wat zinnen. Maar het blijft wel warm, maar aan 21, 22 graden. En de wind zwak ontmatig. Nou, steeds maar die matige wind vooral in de kustgebieden. En dan zou ik nog wel eens even vrij krachtig worden kennen. En dan zetten we terug naar Snijn. Snijn met een dag maar flink wat zinnen, maar in de maand niet nog een bui of een buiken, misschien in het waardgebied met de kans op tonger, maar in de midden de meeste zinnen en alweer een simmertemperatuur die luidt zo om bij de 20 of de 21 graden heen en misschien in het zuidoosten nog wel een graad hegelijk. En de wind zuidwest tot noordwest en die is matig, die kunnen ze even vrij krachtig worden in het kust- en waardgebied. Dan zetten we terug naar het fruitjoch. Manje, een prachtige simmerdag met flink wat zinnen. En de temperatuur mooi de wijze zijn 21, 22 graden gemiddeld. Op die zit toch wel pittige buien met kans op tonger. Ik op waanzinnig buien met tonger. De zinnen blijft erbij en de temperatuur zijn 21, 22 graden. We maken morgen maar weer even in het waarschuwen.